Goedendag, mijn naam is Michel van Skoda Design. Ik sta hier bij onze nieuwe volledig elektrische SUV, onze Skoda Enyaq. We zijn er ontzettend blij mee. En ik ga u wat vertellen over deze auto. Ik laat wat zien van het interieur, het exterieur. Ik vertel wat over de actieradius en het laden van de auto. Niet onbelangrijk bij een elektrische auto. En hoe komen we aan de naam Enyaq? Nou, dat is een mooie samenstelling. De I komt van e-mobility. De Q is een verwijzing naar onze andere Skoda-modellen, zoals de Kamiq en de Karoq en de Kodiaq, de andere SUV's van Skoda. En het woord Enyaq komt uit het Iers, dat betekent bron van leven. En met de Q erachter wordt het de Enyaq. Mooi bedacht, hè? De IV is het label van de elektrische auto's van Skoda. Dit is niet onze eerste elektrische auto, we kennen natuurlijk ook al de Citigo IV. En nu de volledig elektrische SUV, ook onder het label van IV. De neus is erg kort, dat valt gelijk op, dat is kenmerkend aan de auto. De motor zit ook achterin, het is een achterwielaandrijver. En door de neus zo kort te houden, creëer je heel veel binnenruimte in de auto. Wat opvalt is dat hij hoog op de wielen staat. Grotere 21 inch wielen, dat maakt hem een hele stoere auto. Wat verder opvalt is de afstand inderdaad tussen het voorwiel en het achterwiel. Dat wordt de wielbasis genoemd. Die is belangrijk voor de draaicirkel van de auto. En de draaicirkel van deze grote stoere auto is hetzelfde als van de Skoda Citigo. Dat heeft Skoda heel knap gedaan. Hoe ver kun je nou rijden met deze elektrische auto? We kennen op dit moment twee uitvoeringen. We kennen de 60 met een actieradius van 390 km. We kennen de 80 met een actieradius van 510 km. Dat wordt getest via een bepaalde methode. Dat noemen ze de WLTP. Deze testmethode bestaat uit drie fases. Hoe is het in de bebouwde kom? Hoe is het op de snelweg? En hoe is het op 80 km wegen? Dat heeft allemaal invloed op hoe ver je met de auto kunt rijden. Als het koud is, leef je bijvoorbeeld ook een stuk van je capaciteit in. En als je bijvoorbeeld 110 km rijdt in plaats van 100 km, scheelt dat ook weer 10%. Wat zijn de laadmogelijkheden van deze auto? Je kunt thuis laden, gewoon via het stopcontact. Je kunt laden via de laadpaal en je hebt de mogelijke snelladers. Nou, via het stopcontact thuis duurt het langste, daarbij ongeveer 24 uur verder. En het meeste wordt geladen gewoon via de laadpaal of via de snellader. Ga je laden via de laadpaal, ik sta hier bij een 80 uitvoering, dan praten we over een auto die heeft een 11 kW lader. Dus praat je ongeveer een uurtje of 7 voordat die vol is. Dat zou je bijvoorbeeld 's nachts kunnen doen. En waarom 7 uur? Nou, 11 kW lader maal 7 is bijna 80, zoals de auto hier staat. Dan heb je de mogelijkheid om te gaan snelladen. Dat gaat anders, dan gebruik je niet de acculader van de auto, maar afhankelijk van je uitvoering, 50 kW, 100 kW, 125 kW, wordt er gelijke stroom in de auto geladen. En als je dan laadt, dan laad je van 0 tot 80%. Waarom 80% en geen 100%? De laatste 20% gaat namelijk veel en veel langzamer. En je wilt eenmaal snel laden, dus met 80%, heb je in ieder geval genoeg actieradius om gelijk weer op weg te kunnen. En wat is dan snel? 80%, dat laad je ongeveer in 20 à 25 minuten. Aan de achterkant valt op de mooie LED-verlichting. En deze auto is voorzien van de elektrisch bediende achterklep. Wat opvalt is de gigantisch grote kofferruimte van 585 liter. Echt heel veel voor deze auto. En hieronder hebben we de mogelijkheid om die laadkabels op te bergen. Dat zijn deze. Voordeel daarvan is dat je altijd je volledige kofferruimte kunt gebruiken en de kabels niet door de auto hoeven te slingeren. Verder heeft deze auto een trekhaak. Die klapt automatisch uit. En het is echt 1000 kilowatt je ermee kan trekken. Dat is voor een elektrische auto ook ongekend. Ik heb de voorstoel even ingesteld zoals ik normaal zou gaan rijden. En ik ben dus even in de auto achter mezelf gaan zitten. En wat opvalt, we hebben het al vaker gehad over ruimte. Ik ben 1,85 meter, ik heb echt voldoende hoofdruimte. Ik heb meer dan voldoende ruimte tussen de stoel en de knieën. Dus ik zit echt vorstelijk, dat is echt ideaal. Aan de andere kant, als we gaan kijken naar de vloer, het is een elektrische auto. De vloer is namelijk ook helemaal vlak, zodat degene die in het midden moet zitten ook altijd de voeten gewoon recht op de vloer kan hebben. Het touchscreen midden in de auto is de grote blikvanger van het interieur. Dat is een scherm van 13 inch
Dat is het grootste scherm wat we kennen van alle Skoda's. Hierop kun je heel veel dingen zaken bedienen. We kennen onder andere hier de navigatie. We kunnen inderdaad ook zorgen dat je eigen de samenstelling hebt van het navigatiesysteem. Je kunt inderdaad ook via het menu eigen icoontjes gaan samenstellen. En hier zien we bijvoorbeeld ook het voorklimatisering. Dus wil zeggen, je kunt van tevoren al de temperatuur instellen. Als je 's morgens weg wil rijden, dat je in een warme auto rijdt. Zo zijn er nog tal van mogelijkheden die we graag aan u uitleggen. Maar dat is te veel voor deze video. Als u gaat rijden met deze ENIAC, dan heeft u 2 jaar fabrieksgarantie, ongeacht het aantal kilometers. Deze elektrische auto is ook voorzien van een hoogvolt accu. Daar zit zelfs 8 jaar garantie op, of 160.000 kilometer. En als u de ENIAC gaat rijden, dan hoeft u zich over onderhoud geen zorgen te maken, want er zit gewoon standaard 6 jaar onderhoud bij. Met inspectieservice en alles wat erbij komt. De Skoda ENIAC 60 kennen we voor €40.780. En de 80 uitvoering kennen we voor €47.780. De auto is al bij ons bestelbaar. Zou u meer willen weten van deze prachtige auto? U kunt ons bellen, mailen, whatsappen. Kijk op onze website voor de andere mogelijkheden op www.zijn.nl. Bedankt voor het kijken. Tot ziens.